Nu gaan we naar oppositie glijden voor de head roll. Met de rechterhand 2, 3 en 4 heren trekken, linkerhand beneden. Dames laat los en roll, hou contact. En 7, tap 8. Staan we in de oppositie. Basic 2, 3 en 5, 6, 7, 8 voor de windmill. Breng die handen omhoog, maar hou tegen, rechtsboven, linksonder. En nu, heren, je draagt de dame met je rechterhand van je af, linkerhand naar je toe, waardoor de dame linksom draait, om en om, 5, pak 6, 7, tap 8. Basic, 1, 2, 3 en 5, 6, 7, 8. Doe halve basic dan, breek naar open, 1, 2, 3 en tap 4. Met links ga ik aan intrekken in mijn rechterarm, dames draai dus linksom, 5, heel recht staan, 7, tap 8. Staan we in de positie. Vanaf 4 gaan we beginnen met de body rolls. Heren, dan ga je naar beneden met die arm. Ga naar boven. 2, 3, 4. Boven. 6, 7. Tap 8. Nu draaien we de dames uit. De dames draaien rechtsom. Heren lopen naar voren. Linkerhand gaat naar boven. Rechterhand. Wissel. 3. Linkerhand laat ik los. Die plaats ik dus op mijn buik. Tap 4. Draai door. 5, 6. Armflink met links. Rechts 7, 8. En basis 1, 2, 3 en 5, 6, 7.